Het lichaam van Boeddha Amitabha schittert met een goudkleurige glans, en de schoonheid van zijn kenmerken kan niemand evenaren. Zijn witte haarplukje tussen zijn wenkbrauwen is zo groot als 5 berg Sumedus, en zijn blauwe ogen zijn zo wijd als de 4 grote oceanen, zuiver en helder. Binnenin zijn licht laat hij eindeloze boeddha's en ontelbare bodhisattvas verschijnen. Zijn 48 geloften zullen onze verlossing zijn. Dankzij 9 lotusbloemgradaties stelt hij ons in staat om de verste kust te bereiken. Hulde voor het westelijke land genaamd ultiem geluk, van de meest deugdzame en meedogende Boeddha Amitabha. Ik neem toevlucht tot en prijs Boeddha Amitabha.